als ik ergens een hekel aan heb, dan is het kamperen. Daar hou ik helemaal niet van. En ik heb ook een hekel aan mannen die vreemd gaan. Dus daar gaat het volgende gedicht over. Tent. Ik pak het topje van je vinger en trek hem als een tentstok uit elkaar. Er was in de winkel geen gebruiksaanwijzing meer beschikbaar over het demonteren van een man. Maar buiten wat kleerscheuren van mijn kant ben je nog best goed gelukt. Je ligt met je stalen stokken gesorteerd op de grond, vlak naast het zeil en de haringen. Haar ring heb ik van je vinger getrokken en begraven in de struiken naast hetgeen wat niet nogmaals herbruikbaar is. Zoals woorden die zij voor de eerste keer hoorden, maar officieel in mijn bezit waren gebleven. Er kleeft nog wat limonade in je haren. Ik hoop dat als ze je vanavond vindt, ze zelfs dat van me zal opvouwen en bewaren. En dat ze uiteindelijk zichzelf verantwoordelijk zal houden. Even de microfoon, want volgens mij kunt u mij zo ook goed verstaan. Lichaam. Ik wil jouw lichaam leeghalen en vullen met alles wat ik maar wil. Je navel lijkt op een handig beginstukje om een mandarijn mee te schillen. Dat je er alleen maar de duim onder hoeft te zetten en de schil al bijna in zijn geheel met je mee beweegt. Maar nee, dat is fantasie. Ik leg je op de grond, je armen en benen gespreid. Dan begin ik met een mes van boven naar beneden. Dan je armen, dan je benen. Eigenlijk precies zoals een kind een poppetje tekent. Dan haal ik alles uit je wat ik ooit lief heb gehad. Niet dat ik een bepaalde connectie voelde met bijvoorbeeld je lever, maar het hield jou in leven. Als ik het laatste beetje snot uit je neus heb geschraapt, raap ik je op en kus ik de plek waar jouw lippen ooit zaten. Ik vraag me af of mensen het raar vinden. Of mensen het raar vinden dat ik je hart ook heb uitgehaald. Alsof je ziel daar voor altijd in blijft zitten. Nee, ik zal je lichaam vullen. Met tunneltjes en gangetjes, dat als ik heel even verdwaal, wil ik alleen maar in hoef te stappen. Ik zal boeken in je bewaren, of enkel de bladzijden die jij 100 keer gelezen hebt. Ik zal je vullen met alle spullen waar jij slechts naar gekeken hebt, aan gedacht of op gewacht hebt. Die jij geproefd, geroken, gesnoven hebt. Ik wil jouw lichaam leeghalen. En vullen met alles wat ik maar wil. En hopen dat er niemand is die me ooit zal geloven. Zout. Ik heb je mond gevonden. Bewonderd met die van mij. Hoe jij je ogen dicht doet, beweegt. Je adem leeft, je handen klampt op mijn lichaam landt. Je vingertoppen in mijn plant. Je bevindt als een kind op een berg wit zand. Verken jij mij? Verwen jij mij? Beneem jij mij mijn tijd, mijn adem? Ik volg, jij leidt, jij glijdt me. Ik proef je zout. Ik proef je. Proef je. Laagje voor laagje, ik vraag je naar de overkant. Bemin me, voel me, roer me, ontroer me. Ik let op je, steun je, kreun je. En zachtjes verlicht jij de kuiltjes in mijn hand. Mijn hand gaat over jou. Via je oren verwonder ik naar je mond. En kus je opluchting van zoete wijn. Laatste gedichtje. Vaniergeur en brandnetels. Ik schep in de grond. Blijf scheppen tot er beelden komen. Van hongerige dagen dwars door de bruine grondlagen heen. Of van muziek die danst met zichzelf en de pasjes vergeet. Op het heetst van de dag mag ik jou het allermeest. Het liefst omhuld met vaniergeur en brandnetels. Maar ook beelden van mij die schept in het zand. Met geschaafde handen en verbrande rug. Ik blijf scheppen tot ik in het gat sta. En het zand, korreltje voor korreltje, over de rand, op mijn hoofd hangt. De beelden zijn op.
maar het zand nog niet. Zo, precies in de